In Oostburg wordt er heel veel gepraat over de blauwe parkeerzones. Kijk, TV ging praten met de wethouder over de blauwe zones. Wat is de blauwe zone precies? Blauwe zone houdt in dit geval hier in de kern Oostburg dat je maximaal 2 uur mag parkeren aaneengesloten. En daar hoort ook een zogenaamde parkeerschijf bij. De blauwe zones is voor de klanten van het centrum en niet voor de werknemers, want die staan er natuurlijk langer dan 2 uur. Is daarover nagedacht? Klopt. Voor zowel het personeel van de bedrijven als ook de vaste inwoners hier die in het centrum wonen, is dat wel een nadeel. We denken overigens beperkt, omdat er ook nog voldoende parkeerruimte in de directe omgeving is, waar je gedurende een langere tijd, dus de hele dag, kunt parkeren. Dat is hier achter het Ledeltheater. Zijn we dus ook aan de andere kant van Oostburg, achter het Eenhoornplantsoen. Dus er is voldoende afstand op redelijk korte termijn, waar toch ook de bewoners en het personeel van de bedrijven gebruik kunnen maken. En ja, het is natuurlijk ook zo, na 4 uur 's middags houdt het op, de blauwe zone, is het weer vrij parkeren. En als 's ochtends de mensen naar hun werk gaan, dat is meestal voor 9 uur. Dus dat is ook geen probleem. De kern Oostburg is een van de 2 grootste kernen in de gemeente Sluis. Dat is toch de plaats met de centrumvoorzieningen. Denk aan de gezondheidszorg, denk aan de scholen. En ook er is toch een groot aanbod aan winkels hier. Onder andere de supermarkten, maar ook de winkels hier in de kern. Dus dat is een kern waarvan wij denken dat die nog aantrekkelijkheid kan vergroten. Daarom besteden we op dit moment ook vanuit de gemeente heel veel aandacht aan deze kern. Met dat transformatieplan Aantrekkelijk Oostburg. Er is voorzien dat er grote investeringen in de kern gaan gebeuren. En het verkeer en het parkeren speelt daar ook een rol in. Hallo meneer, wat vindt u van de blauwe zones? Zonde van het geld. En waarom vindt u dat zonde van het geld? Want de blauwe zones zijn er toch om geld te besparen? Ja, maar ik heb het over gemeentelijk geld. Kijk, in 2003 is hier betaald parkeren ingevoerd om een begrotingstekort te dekken. Toen zijn er 42 plaatsen hier in Oostburg betaald parkeren ingevoerd. Vervolgens heeft er een volgende gemeenteraad besloten om 's winters het parkeren vrij te laten. Ja, op het moment dat de klanten van de winkels de mogelijkheid om dicht bij de winkels te parkeren het hardste nodig hadden. Met kou, met regen, met sneeuw. Stonden de werkmensen van de winkels en de eigenaren die stonden op de plaats dicht bij de winkel en de klant die kon verder lopen. Maar hoe je het ook went of keert, betaald parkeren bracht in ieder geval geld op en dekte de kosten voor de gemeente. Nu, als je serieus blauw zone in wil voeren en wil controleren, dan kost het handhaven dus geld en het levert geen stuiver op. Behalve die enkeling die per ongeluk te lang blijft staan. Dus vandaar dat ik zeg dom.